Ga maar terug. Ga verder zingen. daar, Yvonne. Ja. Ik heb nog een cadeautje. Je hebt genoeg cadeautjes. Ga je ook openmaken? Allemaal? Zoveel kaarsen. Zijn er daar 21? Nee. Door omheen zijn het er 21. Echt Wacht, waar? wacht. Dit hoort erbij, kijk. En eigenlijk... Maar eromheen zijn er 21. Waarom nog 3 extra's toch? Los heet, denk dat ze 24 is. Chinese. Oké, Nee. wauw! Nee, dat zijn er geen 3, dat is Je moet 2 gewoon en bij 1. eerst de kaarsen uitblazen voordat je... Toch? Ja, ik weet. Nee, dit En is een de wens, 24. een wens. Oké, wauw, we gaan 21 nog een plus keer 2 zingen met in z'n 1. allen. Dat is ook En dan een mag ze hem 24. uitblazen en haar wens doen. Die kaartjes zijn heel kort, dus we moeten wel best wel snel zingen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hip, hip, hip. Hoera! Doe je wens. Hebben we al wens gedaan? Yay! Nou, Oké. mag ik het snijden? Is het dood? Eerst die kaart. Is het Voor jou de kleinste. Dus, Ben je de één. kleinste? Je mag alleen eerst een stuk voor jezelf snijden en dan mag je doorgaan met... Is dat kaarsvet nou gaan lekker? Ja. Ja, Ja. dat is het nu in Het het zijn echt taart. slecht die Nee, je moet